is circus, liedskip verdriet. Voetbal is show, voor leven en strijd. We gaan in het veen, u zin op je zet. De rok van het pompenblad het. We rijden alle weken naar het stadion. En als ik dit zie, dat vind ik schitterend mooi. Hè? Daarom heb ik dus toch mij dus eens een keer een vogelhokje van het modeltje Heerenveen maatje. Everybody has a pompenblad hat. Everybody has a pompenblad hat. Er is maar één club en het is nooit te laat voor een pompenblad hat. Er zijn heel mensen die zeggen van, nou, maar ik wil naam nemen, of niet? Ja, zeker. Nou, de gebroeders Anker, die advocaten, dat ben echt van die Heerenveen gekken. Die hebben voortzien besteld. En er zijn een hele mensen die tussen hier bij huis komen. Die zeggen, jongen, waar ben je mee bezig? Zo'n denk ik ook wel ha. En de ene zucht het van de oren. In het stadion ben ik wel mensen die zeggen, oh wat is dit mooi. Dat ben uiteraard alle Heerenveen liefhebbers. Ja. En daar ga je echt dat van de ene naar de oren en ze komen alleen bij jou. Everybody has a pompenblad hat. Everybody has a pompenblad hat. Er is maar één club en het is nooit te laat voor een pompenblad hat. Het is maar een schuur putje. Ja, dat is guur. Moet je daarbij zitten? Ja, hoor dan ook ermee staan of zo op het onrecht, dat wil absoluut niet. Nee. Dan trill je de hand, ik maak echt steun, hier aan zie ik je wel een hak wat steun. Maar het komt zo griezelijke krijgt bij die kantjesdel. Hè? In de midden dat valt wel wat daar. En je moet het een beetje het arker voor haar. Hè? Maar een kambuurhokje zou ik wel eens een mooi wezen. Nou, ik ga één keer een kambuurhokje maken. Een paar zei er van mij, dat is een kambuurman. Ten eerste is het volle moeilijker, dat kambuurhokje. En ten tweede, had ik de liefde net voor kambuur. Kan ik net opbrengen één keer, kan ik niks aan doen, hè? Maar dat had ik één keer dienen en dat doe ik verder ik net weer. Er is maar één club en het is nooit te laat voor een pompenblad hat. Nou, hele toestand dan net? Ja. Valt mij net? Ja, wel hè. Ja, kom praten horen. Ja, ja, ja. Nou, dan mag je op Ja. je eigen plakje op Ja. zitje. Ik zie een keer op een jongen naast perenboom. En toen hier wat heel wies praat. Ik zei, perenboom, je bent wel een bijzonder man. Oh. Maar toen zei hij later, ja maar mijn mem die heel muzikaal. Die had vroeger een boekje geschreven. Mijn muziek. Oh, ik zei, dat wil ik wel graag een keer hebben. En toen heb ik dat boekje gekregen en toen hebben we daar een liedje gezocht. En dat hebben we voor jouw stemmen koren arrangeren laten. Nou, en dat hebben we dus jongen uitgevoerd.
En volgens mij is het wel aardig slagen, maar je bent wel heel tevreden, volgens mij. Het had je wel wat in, het had je wel wat in, deze seks. Ik heb Perenboom een beetje meisje jongen. Perenboom is net iemand die de boom uitjongt. En daar ben ik blij mee. Maar ik zeg iets verkeerd. Nee, ik zal het even corrigeren. Vorig jaar hebben wij stemtesten gedaan. En ik moet eerlijk zeggen, hij heeft een hele mooie stem. Zo je het al. Wat vind je nog van het lied van je mensen spelen? Dat vind ik prachtig. Ja? Ja. Ja. Docht dat met jou? Ja. Ja, dat wil wel wat, hè. Ja. En dan met een heel koor? Ja, gewoon wij, dat vind ik prachtig. Dat zou je medewerking maken, ja, ja, dat ben ik blij mee, hè. Ja.